Hallo guys, morgen guys. So ja mensen. So ja, het is door bij YouTube mensen. Het is door erg bij YouTube. Ik doe maar nou YouTube nou ja, maar consistent bij YouTube nou. Want ik zie consistent bij YouTube. Ik post man bij YouTube. Ik post dit bij TikTok shorts bij YouTube ja. Ik post dit bij TikTok shorts bij YouTube. En mensen, ik is gewoon die bij YouTube. Ja, ik ben nou gewoon nou weer met die long form content. Ik ben nog gewoon met die long form die long form content. Ja, ik ben nog gewoon met mensen. So ja. Ik wonder wat de video kan. Ik weet wat de video's moet ik bij YouTube maken mensen. Maar je gaat video's maken. Zo zei man lol. Ik kan hem maken. Public interviews ja. En al die stuff ja. Op mijn account. Gaat subscriben bij account mensen. Gaat subscriben bij je account. Bij daar die account gaat subscriben daar. De account zijn naam is Vibo in Potato. Gaat subscriben. En like video's. En share de video's ja guys. Share de video's. Jullie moeten share. Jullie moeten die video's share. En subscribe ook als je een nieuwe kijker is. Een nieuwe viewer hier zo. Subscribe guys. Subscribe hier. Zo op die channel guys. Subscribe hier. Zo ja. Because I'm bij 1k subscribers. I'm bij 1k subscribers. Ja, mensen is nog vol hier, maar dat is 7 hier. 7 o'clock. Ik nog 6 zeggen was. Niet personeel raken, maar ik nog 6 zeggen was mensen. Zo ja. Hij zei. Zo. Ik weet niet dat is ik op een phone in die camera's hij kan. Het staat maar oké. Dan niks ik op mijn telefoon. Doe je phone klaar. Als hij dus nou weet. Wat ik nou weet. Ja. Zo, ja, maar nog video's maken mensen, zulke video's. Ik weet niet wat de video's wil ik maken, maar bij YouTube, dus ik maak YouTube. Ik zal lang al YouTube maken. En consistent al blijven dus bij TikTok. Ik is consistent na. Ik heb finally 7 kan je bij TikTok geslaat mensen. Finally heb ik 7 kan je geslaat. Zo, het kijk bij TikTok en bij Facebook heb ik 26 kan je. 26 kan je. En die bij YouTube heb ik amper 1k. 1k mensen. 1k. Ik wil het zo bij 1.5k maken. 1.5k ja. Bij YouTube wil ik 1.5k maken mensen. Kijk je subscribe mensen. Subscribe hier zo. Zo die tijd al het wist. It's oktober maand. Ja, it's oktober man. Zo ja mensen, hij ziet dingen voor die dag. Ik hoop dat het goed met jullie allemaal. En ja, het is nou mijn YouTube journey die. Het is nou mijn YouTube journey. Ik ga nog consistent visie zo. Ik ga elke dag posten. Allemaal ik zet in paraat advice geven. Ik weet niet waar we advice maar ik moet advice geven. Of iets in mensen. Zo ja. Hij zet, ja maar nog zulke video's maken. Zo ja mensen, kijk jullie dingen nou. Wat ik gezien heb is, als er iets begint. Ze maken hem klaar. Ze eindigen niet, ja of niet. Ze zijn maar rustig. Maar het is niet bij alles. Maar als we het lopen, dit doen we toch maar als je zo kan ook bij. Ik heb het gespeeld. Alles ik, man. Ja, hij verdedigt iets anders, man. Hij is iets anders dan hij van paraat. Maar het is zo. Als ze iets begint, ze maken hem klaar. Ze weten niet, ja of niet. Ze maken hem klaar. Consistency is key. Je moet niet voor jezelf liegen. Moet niet voor jezelf liegen. Als ze zeggen, je gaat dit doen, dan doen ze hij. Because als ze voor iemand anders zeggen, je gaat hij doen, dan doen ze het voor hem. Omdat ze doen het voor iemand anders. Maar als ze voor jezelf zeggen, je gaat het doen, dan doen ze het. Het is licht voor jezelf. Moet niet voor jezelf liegen. Mensen moeten voor jezelf liegen, man. So ja, guys. Als we vandaag, William September. A.k.a. Just V-Boy. Ik weet niet wat de vanger zo is, maar Just V-Boy, ja, mensen. Just V-Boy. Als mensen mij kijken. Een paar mensen kennen mijn naam. Alle video's zijn boven TikTok. Alle kennen mijn naam. So ik heb Just V-Boy, guys. Als jullie mijn naam kennen, Just V-Boy. Nee, hij bijvoorbeeld, ja, zij bijvoorbeeld TikTok. Maar jullie zullen ook op YouTube zitten. En dan gaan we nou zien, mensen, nou, zij bijvoorbeeld YouTube. Ja, ze zijn aan TikTok, aan Facebook. Just V-Boy. So ja, guys, subscribe, like die video, share die video. Peace out. Peace out.